15, de eerste koers van het jaar. En dan meteen winnen en ook nog met een machtige sprint. Ja, dat is toch ook zo, moet winnen in de sprint. Dus, ja. Ik was heel blij met het koersverloop en de manier waarop de ploeg mij in de finale gebracht heeft. Blij dat ik hem af kon maken. En dan zit je als clubrenner, kun je niet al je clubgenoten op kop zetten. Dan ben je toch een beetje afhankelijk van andere teams, denk ik. Ja, zeker. En gelukkig is het verlopen zoals het voor mij gunstig is. Dus. Ja, gisteren hadden we een winnares die naar de wereldbeker in Sint-Petersburg gaat. Geldt dat ook voor jou? Zeker. Ja. We hebben elkaar goed op scherp gezet. Ja, dus via Veldhoven naar Sint-Petersburg. Dat is vaste route. Dat is de bedoeling. Ja. Het is allemaal nog een beetje afwachten hoe de situatie zich daar nu ontwikkelt. Ja. Met corona is dat wel een dingetje, maar goed, dat is het. Ja. En ik begreep dat je een hele goede reden hebt om de volgende wedstrijd over te slaan. Zeker. Ja, vertrouwen. Ja. Ja, dat gaat dan toch voor, hè? Die afspraak staat. Zeker. Ja. Die staat al even. Dus, Dankjewel. Ja.